Jacques hier voor Inkers TV vanaf de Xicon stand, nog altijd in Düsseldorf voor de Drupa. En ja, het is alweer onze laatste VGC-talks hier. En ja, we spreken met Jeroen van Bouw van Xicon. Dag Jeroen. Dag Jacques. Goedemorgen. Goedemorgen. Hey. Wel, fijn dat je ons even te woord kunt staan. Hè? Ik weet dat je druk bezet persoon hier bij Xicon. Laten we daar misschien dadelijk even mee beginnen. Jeroen, wat doe jij bij Xicon? Wel, ik ben hier verantwoordelijk voor solution design. En wat wilden nu eigenlijk zeggen? Solution design als pitch manufacturer. En we maken niet alleen pitchen, we maken ook alle consumables, we doen ook de services, we ontwikkelen ook de software. Het is een geheel en een solution dat we eigenlijk willen brengen bij een klant. Nu, we kunnen het ook niet op zichzelf doen. Hè. We hebben ook niet alle componenten van een volledige oplossing. En daarvoor werken we ook samen met partners. En het is ook mijn taak van al die componenten op vraag van een bepaalde klant, specifieke applicatie, van de juiste componenten samen te brengen en dat tot heel geheel te brengen. Om dat zo aan de klant aan te kunnen bieden. Misschien, logisch misschien, partner van het VGC, Lier, Lier uiteraard. Wat behelst dat voor jullie? Hoe ondersteunen jullie die VGC? Hoofdkwartier is inderdaad in Lier, België. VGC, we zijn strategische partner van het VGC. Dat is ook belangrijk voor ons. Ik heb net vermeld, solutions design, onderdelen samenbrengen. En daarvoor is zo'n partnership heel belangrijk. En VGC is daar een verbindende factor in. Ja. Samenbrengen van die verschillende partijen helpt ons enorm. Wel, fijn om te horen. Ja. Goed, laten we eens eventjes induiken op wat Xicon hier op de beurs allemaal meegebracht heeft. We kennen al uiteraard veel technologie, maar wat is hier nieuw, Jeroen? Ja, nieuw op Drupa, hetgeen we weer op de stand tonen, is natuurlijk niet ons volledige portfolio. Ik weet niet of je dat weet, maar Xicon is zowel actief in graphic arts segment, commercieel printen. Daarvoor hebben we Sirius technologie, die dat we niet op de stand hebben staan. Xicon is ook actief in het corrugated postprint segment. Daarvoor hebben we onze Idera technologie, staat ook niet op de stand. We hebben geopteerd voor hier op Drupa stand 3 nieuwe labels en packaging oplossingen te tonen. Enerzijds hebben we de Lion technologie, die hebben we eigenlijk ook al op Label Expo geïntroduceerd. En dat betreft een droge toner technologie, EP-technologie, maar die dat behoorlijk wat sneller is geworden. Vandaag loopt die aan 42 meter per minuut, Lion technologie. Anderzijds hebben we ook gekozen om onze Titan technologie, dat is ook een nieuwe droge toner technologie met Titan toner. En dat is eigenlijk een heel durable toner. Eigenlijk de voordelen van EP, elektrofotografie, gecombineerd met de voordelen van UV inkjet. En wat zijn die voordelen? Durability. Die zaken gecombineerd als Titan toner. En we tonen dat hier in een samenwerking met Kurz, waarbij we eigenlijk een digitaal embellishment, dus waarbij we de folieapplicatie of de metallisatie op de Xicon pers genereren. Dus met alle mogelijkheden van fijne details, fijne lijntjes, maar ook variabele data, allemaal in één pas gedrukt. Dat wil ook zeggen perfecte registratie tussen de folie en het vierkleuren drukgedeelte. En dan hebben we ook aan de UV-inkjet kant behoorlijk vernieuwends gedaan de laatste jaren. Hier tonen we nu onze PX3300 HD, waar dat eigenlijk onze 1200 dpi drukpers is, dpi UV-inkjet pers is, die dat dus niet enkel een nieuw kwaliteitslevel biedt, maar die dat ook heel wat voordelen biedt in verband met snelheid, capaciteit, uptime, automatisatie. Want dat is toch ook een cruciaal onderdeel, automatisatie van het volledige, niet enkel het drukproces, maar van het volledige productieproces. Ja, nee, dat is klaar. Je hebt het er juist zelf al aangehaald. Ja, Xicon, vaak met die droge toner geassocieerd. Nu dus ook in het inkjet verhaal. Bij vele bekende merken zoals de jouwe hier, van de grote merken, horen we over heel veel samenwerkingen. Connecteren, ja, maar dat er eigenlijk ook strategische samenwerkingen zijn. Is dat ook iets waar Xicon specifiek droge toner of inkjet mee bezig is? In die OEM-space bijvoorbeeld? Ja. Is dat iets... Absoluut. Ik heb er daarnet al eentje vernoemd in samenwerking met Kurz. Ja. Omwille van een embellishment functionaliteit. En een uniek, het zijn een paar zaken die samenkomen. Je hebt een paar partners, je hebt technologie ontwikkeld, Titan in dat geval bijvoorbeeld. En je ziet er een unieke mogelijkheid om een digitaal embellishment nog te versterken. Dus in samenwerking met Kurz. Maar even goed aan het andere spectrum en aan bijvoorbeeld het workflow gedeelte, al het preprint gegeven, preprint activiteiten. We hebben daar behoorlijk wat partnerships met verschillende bedrijven
MAE-systemen, maar ook workflow-systemen, waarbij dat we zien, ja, het is nodig digitaal drukken. Dat heeft het short-run probleem opgelost, zeker in labels en packaging. Maar natuurlijk, als je enkele drukgedeelten bekijkt, dan heb je dat short-run gedeelte probleem in de pressroom opgelost. Maar je genereert nieuwe bottlenecks in de pre-press. Al die kleine runnetjes die moeten allemaal voorbereid worden. Dus ook daar moet je gaan automatiseren. En dan is het cruciaal dat je daar samenwerkt met een MAE-systeem, met workflow-systemen. En onder andere via de partners van VGC, maar ook daarbuiten, een beetje breder, ook internationaal, hebben we behoorlijk wat partnerschappen die dat ons versterken, die dat ons samen versterken om dat verhaal naar de klant te brengen. Want ik denk dat, ik heb mij laten vertellen, dat jij, nu zit je natuurlijk in die bredere rol binnen Xycon, ja, dat jij daar toch wel een dikke vinger in de pap hebt gehad in dat, laten we zeggen, pre-press. Laat ons zeggen dat er behoorlijk wat mensen ja. bij Xycon zijn die daar heel creatieve ideeën hebben. Ik ben er misschien één van, maar die heel creatieve ideeën hebben. En die ook de markt goed kennen, de markt goed onderzoeken en gaan zien wat zijn de noden en waar vinden we de juiste tools om dat verhaal sterker te maken. En om het voor onze klant zo goed mogelijk te kunnen implementeren. Ja, ik weet, je bent fel bevraagd hier. Toch nog een enkel vraagje. Sustainability. Hè? Ook een van de woorden die heel sterk naar voren komt bij heel veel. Hoe sta jij, jij met Xycon eigenlijk op dat punt? Ik ben blij dat je het vraagt, Jacques, want inderdaad, er is behoorlijk. Ik denk dat iedereen wel over sustainability spreekt. En wij natuurlijk ook. We spreken over sustainability, niet over greenwashing. Hè? Ja, nee, niet over greenwashing, Juist, absoluut. Ja. En dat is een hele belangrijke. Want inderdaad, we brengen allemaal wel op een of andere manier een groen verhaal. Maar het is vooral wat erachter steekt. Nu bij Xycon, toevallig of niet toevallig, hebben wij die keuze om sustainable te werken eigenlijk al veel langer geleden gemaakt. Dat is niet nieuw voor ons. 15 jaar geleden hebben wij onze tonerfabriek al groen gemaakt. Droge toner is eigenlijk een vrij groene, of wordt op een behoorlijk groene manier met renewable energie geproduceerd al heel lang. Maar nu gaan we samen, het is ook noodzakelijk dat we nog een paar stapjes verder gaan om dat project, dat sustainable project eigenlijk globaal ook te kunnen ondersteunen. We gaan een paar stappen verder. En wat we nu gedaan hebben, hier op de beurs bijvoorbeeld, is voor al onze Xycon-technologieën hebben we eigenlijk een sustainability scorecard gemaakt. Waarin dat we gaan kijken, als je drukt met die technologie, met onze UV-inkjet-technologie, met onze Titan-technologie of met de Lion-technologie, die by the way ook een eco-toner, een nieuwe toner, die nog groener geproduceerd en ook nog toelaat om nog groener te gaan drukken. Wat is nu de impact van die verschillende technologieën op CO2-gebied? Dus voor elk van die technologieën hebben we een calculator gemaakt en dan brengen we dat ook in kaart. Wat kost het nu aan CO2 om 1 vierkante meter te drukken met die bewuste technologie? Zijn we daarin de beste? Dat weten we niet. Ook niet de bedoeling van te zeggen van wij zijn de beste. Het is eigenlijk de bedoeling van een tool aan te leveren, zodanig dat iedereen kan vergelijken ook van oké, welke technologie is nu op sustainability aspect het beste geschikt. En eigenlijk die carbon footprint eigenlijk visueel te kunnen maken. Om die visueel te kunnen maken en om dat ook vergelijkbaar te kunnen maken. Ja, interessant. Jeroen, wat hebben jullie nog in petto na Drupa? Ja, natuurlijk, er zit nog behoorlijk wat in de pijplijn. De ontwikkeling stopt niet na Drupa. Eerst en vooral voortwerken aan die technologie. Titan is beschikbaar, is commercieel beschikbaar. De nieuwe UV-inkjet-technologie is commercieel beschikbaar. We werken nog voort aan workflow, because ook workflow is een belangrijk onderdeel van de Xycon oplossing. Dus, we hebben onze eigen X800 workflow, state-of-the-art workflow, durf ik echt wel zeggen. En dat hoor ik niet. Blijft toch een stokpaardje, hè? Blijft een stokpaardje, Jacques. Maar we mogen er ook best fier op zijn. En dat is niet enkel omdat we dat zelf zeggen, maar dat is vooral omdat klanten en by the way ook partners om dat zeggen dat die Xycon workflow toch wel iets speciaals is. Dus ook daar wordt nog behoorlijk aan gewerkt en kunnen nog behoorlijk wat nieuwigheden bieden aan onze klanten. Oké. Fijn, Jeroen. Ik ga u laten gaan. Bedankt voor dit gespreksje. Ja, en jullie hebben het gehoord. Hier voor de VGC Talks stopt het. Helaas zijn we aan de laatste partner gekomen. Maar ja, de parel van Lier mocht niet ontbreken. Dus bedankt en tot de volgende keer.